hebben besloten geen koffie meer te drinken. We besloten geen koffie meer te maken. De koffiepot die lieten we staan. Die hadden we van ons mama. En nooit zouden we nog aan iets gelijkaardig raken. Er waren kasten vol mokken, kopjes en jatten. Dat kun je niet van de ene dag op de andere wegsmijten. Dat zult je ook wel snappen. De koffiebus sierde al jaren het aanrecht. De thermos, misschien had die ooit nog wel nut. Als we visite hadden. De filters nog steeds na jaren in de kast. De koffiemokken deden we nog steeds niet van de hand. Van plaatsgebrek, geen besef. We manoeuvreerden vast, want hoewel we slechts met twee waren, begonnen we voor een 12-koppig theeservies te sparen. En de naar koffie ruikende thermos, die moesten we toch voor all time's sake bewaren. De koffiemolen, die was antiek. We liepen vast in repliek. We vulden de ruimte, benutten plaatsen verkeerd, slipten dicht in retoriek. Maar de koffie, volgens de gewestplannen, onderdacht. En nu staan er nog steeds halfgebroken koffiezatten neer. We balanceren tussen ruimte die we gebruiken en ruimte die we verkeerd gebruiken. We fnuiken onszelf met zwerfruimte. We onderbenutten bestaande ruimte. De bouwmicrobe is een ruimteluis geworden. Met de baksteen in de maag onderschatten we het karakter dat bestaande gebouwen een kantoor of een thuis kunnen worden. De ruimteluis knabbelt, zuigt en vreet. Iets wat Luc Deleur reeds architecten anno 1979 verweet. Ondoordachte bouwsels nemen beslag op ruimte bij de vleet. In een groeiende samenleving en bewust denken over hoe men plekken nuttig besteedt een must is. We hebben nood aan een architectencredo dat niet zo bouwbelust is. Zwerfruimte. Een begrip. Dat een nijpende nood bewustwording aanstipt. Wetgeving, eigendomsrecht of normering kunnen oorzaken zijn. Tradities en context maken de werkruimte in ons hoofd te klein. We moeten zwerfruimte innemen. Het is niet om tegen het zere been te schoppen, bewust inrichten, gebruiken en herinrichten. En niet blijven koffiedik kijken en niet noodzakelijk de kast maar binnenkoppen. Betonstop. Vermijd het innemen van de grond. Denk aan collectieve winst, de maatschappij. Dat laat ons een bloem zijn plek weer hervinden.